Lord came upon me. De hand van de Heer was op mij. And brought me out. En hij bracht mij in the Spirit of the Lord. In de geest naar buiten. And set me down. Zette mij neer. In the midst of the valley. Midden in de vallei. And I was full of bones. Die lag vol beenderen. All right. Now, you're going to find yourself touched by God in this conference called Encounters. Je zou merken dat je aangeraakt zou worden door God in deze conferentie Encounters. But He hasn't touched you just for your sake. Maar Hij heeft je niet alleen aangeraakt voor jou. He didn't touch me just to go, whoa, I'm touched, I'm blessed, whoa, I'm so excited. Hij heeft niet alleen aangeraakt om te zeggen, oh, ik ben aangeraakt, oh, ik ben zo enthousiast. I need to take whatever God has given me. Ik moet nemen wat God mij ook heeft gegeven. And start to do something with it. En ik moet iets beginnen te doen. And God put Ezekiel in a valley. En God stopte Ezekiel in een vallei. He put him in a depressed place. Hij zette hem in een depressieve plaats. A low place. Een lage plaats. A place that wasn't joyful. Een plaats die niet vreugdevol was. Where there was no hope. Waar geen hoop was. Where there was a pile of bones. Waar er gewoon een stapel botten was. Disconnected people. Om mensen die niet in connectie staan. And there are disconnected people all around us. En er zijn mensen die geen connectie hebben overal om ons heen. Even in church. Zelfs in de kerk. The way that you connect with people. De manier waarop je connectie maakt met mensen. Is you simply say hi. Is je zegt hallo. How are you? Hoe gaat het? Chris Mack, all the way from Dunedin, is here this morning. Chris Mack is je helemaal uit Dunedin. He was playing in a rock and roll band here in Amsterdam last night. Gisteravond speelde hij in een rock and roll band hier in Amsterdam. He's the pastor of a church. Hij is de pastor van een kerk. He's not even from Amsterdam. Hij komt niet eens uit Amsterdam. But he brought somebody from Amsterdam right to this church this morning. Hij heeft iemand meegenomen uit Amsterdam naar deze kerk. Connected with the taxi driver. Hij heeft een connectie gemaakt met een taxichauffeur. And he got it along. En hij neemt hem mee. He doesn't even live here. Hij leeft er niet eens. All of us are meeting people all the time that we can bring into the house of God. Wij ontmoeten allemaal mensen die we in het huis van God kunnen brengen. People are so lonely. Mensen zijn zo eenzaam. They are desperate. Ze zijn wanhopig. For friendship. Voor vriendschappen. Hope. Voor hoop. And to reach out and touch somebody. En om ons uit te strekken en iemand aan te In a very raken. lonely world. In een hele eenzame wereld. Instead of making friends. In plaats van vrienden maken. We're at home watching friends on TV. Zijn we aan thuis en we bekijken vrienden op tv. Friends. We say to people, how many friends have you got on Facebook? Zeg tegen mensen, hoeveel vrienden heb je op Facebook? They're not your friends. Dat zijn niet je vrienden. Are they going to come to your funeral? Komen ze naar je begrafenis? Are they going to be there when you need help? Zullen ze er zijn als je hulp nodig hebt? I mean, there might be some of them. Misschien sommigen. And then you got all these people you call followers. Dan heb je allemaal mensen die noem je volgelingen. On Twitter. Op Twitter. They're not really following you. Ze volgen je niet echt. But you need to have a lifestyle that people can follow. Je hebt een levensstijl nodig die mensen wel And kunnen people can get volgen. in touch with you. Mensen in contact met je zijn. Okay, so he caused me to pass them around. Dus hij liet me er door langs heen And there lopen. were very many. En er waren er heel veel van. There's like millions. Miljoenen. Millions and millions in Europe who are isolated, disconnected people in Europe. Miljoenen en miljoenen in Europa. Geïsoleerde, niet geconnecte mensen in Europa. And they're in a valley. En ze zitten in een vallei. You know why people are in a valley? Weet je waarom mensen zich in het dal Because bevinden? they stop walking Omdat ze stoppen te when wandelen. they get depressed. Wanneer ze depressief worden. David said, though I walk through the valley, David zei, al wandel ik door het dal heen. I will fear no evil. Ik zal geen kwaad For you are with me. niet bang zijn voor kwaad. What if you don't know the Lord is with you? Want als je niet weet dat de Heer bij je is, Stop. dan stop je. And these people stopped in the middle of the valley because they were depressed. En deze mensen stoppen in het midden van het dal omdat And ze they became depressief zijn. disconnected. En dan raakt ze hun And connectie their lives kwijt. fell apart. Hun leven valt uit elkaar. And then he said, can these bones live? En dan zegt hij, kunnen deze beenderen Because they're leven? very dry. Want ze zijn heel droog. I mean, you can look at some of the circumstances in your neighborhood and think, I don't know if I could ever reach these people. Jij kan naar sommige omstandigheden kijken in je buurt en je denkt, ik weet niet of ik ooit Think deze of mensen somebody kan bereiken. right now that you think it's impossible. Denk aan één persoon op dit moment waarvan je denkt, dat is Think onmogelijk. of a family next Denk aan door een familie naast je.
And wonder, could they be in church? En vraag je af, kunnen ze in de kerk komen? Think of your father and your mother. Denk nou aan je vader en je Or moeder. your children. En je Or kinderen. your brother and sister. Je broer en Or your zus. friends. Je vrienden. And I want you to start seeing them in church. En ik wil dat je ze in de kerk begint With te their hands zien. lifted up. Met hun handen omhoog. Because that thinking Want dat denken is what God will listen to is waar God naar luistert. and start to move on En waar hij op gaat to bring them into bewegen. the house of Om hen God. in het huis van de Heer te brengen. Start believing. Begin te geloven. Stop saying it's Stop impossible. te zeggen dat het Stop onmogelijk is. saying it can never Stop te happen. zeggen dat het niet kan God gebeuren. says it can God zegt happen. het kan He gebeuren. got you, didn't he? Hij heeft jou of niet. You were impossible. Jij was onmogelijk. There are other Er people. zijn andere He's mensen. going to give you the attack. Hij Come komt on. op de bovenhuis. God, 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 God. And he said, prophesy to these bones. En zij profeteert tegen deze beenderen. Say to them, Zeg tegen hen. oh dry bones, O droge beenderen. hear the word of God. Hoor het woord van God. Start prophesying to your world. Begin te profeteren in je wereld. You need to prophesy to your neighborhood. Je moet profeteren in je buurt. I prophesy every time I stand up. Ik profeteer iedere keer als ik opsta. I've already told you this church is going to be 10,000 people. Ik heb jou gezegd, deze kerk gaat 10.000 I mensen know some hebben. of you don't believe me. Ik weet sommige van jullie geloven mij But niet. you weren't here when I said we're going to have a church in Amsterdam. Maar jullie hoorden het ook niet toen ik zei, we gaan een kerk When in there Amsterdam wasn't a hebben. church in Toen er Amsterdam. geen kerk in Amsterdam This was. never existed. Dit bestond niet eens. There wasn't one in Hanow. Er was er niet één in There Hanau. wasn't one in London. Er was er geen in There Londen. wasn't even one in Sydney. Er was niet eens één in Sydney. Once upon a time I prophesied. Maar ooit profeteerde ik. I said there'll be a church. Ik zei, er gaat een kerk zijn. I've been saying we're going to have 1,000 churches. Ik heb gezegd, we gaan 1000 kerken At this hebben. stage we got like 300. Op dit moment hebben we er 300. Some of you kind of go, yeah, well, you're saying that. Sommigen van jullie zeggen, ja, je zegt dat wel. And some of you do believe it. Sommigen van jullie geloven het wel. But to believe it and to do it are two different things. Maar om te geloven en te doen zijn twee verschillende dingen. What are you saying about your world? Wat zeg jij over jouw wereld? What are you saying about your husband? Wat zeg je over je man? And some of you say, oh, he's a lazy slob. Sommigen van jullie zeggen, een luilak. Some of you talking about your wife. Sommigen van jullie praten over je vrouw. So when's she going to start getting it together? Wanneer gaat ze het eens een keer Some of you talk samen? about your children. Sommigen van jullie praten over je kinderen. All those dumb kids. Oh, die domme kinderen. Very naughty people. Oh, ze zijn zo stom bezig. I'm going to spank them. Ik ga ze klappen geven. And you talk about your world in all kinds of negative ways. En je praat over je wereld in allerlei negatieve That's like manieren. cursing your world. Dat is je wereld vervloeken. You need to bless your world. Je moet je wereld zegenen. You might say, well, what if my husband is a lazy slob? En zeggen, wat als mijn man echt een luilak is? Well, you can change him. Je kan hem veranderen. You say, my husband's an awesome man. Mijn man is een geweldige man. He's an incredible Hij is een person. ongelooflijk persoon. He's a hard worker. Hij werkt hard. He's magnificent. Hij is ongelooflijk. And he will rise to your prophecy. En hij zal opstaan volgens jouw Whenever profetie. you find yourself in a valley of dry bones, Wanneer je merkt dat je in het dal van droge benen bent. prophesy to them. Profiteer naar ze. Speak to your bank account. Spreek naar je bankrekening. Now I've got your attention. Nu heb Amen. ik je aandacht. God said, you will be full. Begin te zeggen, jij zal vol